Hallo fantastische boekgirlies, welkom bij mijn Saturday recap. Ik dacht het is weer tijd om wat boeken te inhalen, dus deze 5 klappers gingen weg. Deze werd aangeraden door mijn super lieve buurvrouw, heel benieuwd. En ik ging ze hier lekker wegleggen bij de Amersfoortse boekenkast. Hij zit altijd al super vol, maar er is altijd wel een gaatje over. Ik heb al deze boeken niet gelezen eigenlijk. Een paar geprobeerd, niet verder gelezen, dus die gaan gewoon lekker weg. Heel snel eventjes kijken bij de boekenwinkel, want ik had hierna boekclub en ik was ietsjes te vroeg. En ik dacht, ik doe even gewoon een lekker koffietje voor mezelf. Het was echt helemaal vibes met lekkere weer. En Emma had deze boekclubdag geregeld. We gingen lekker bij Bacchio een pasta bar eten en het was echt helemaal vibes. Ja, iedereen even zijn mening over het boek. Best wel oké reviews deze ronde. En daarna gingen we naar een heel erg leuk toneelstuk. Ik heb hier geen filmpjes van, maar het was zo grappig. Welkom in de middeleeuwen. Ja, I had a great Saturday.